Rond 11 uur ontvingen wij melding van een verdachte situatie hier op deze locatie. Een toevallige voorbijganger die trof daar een tweetal verdachte pakketten aan. En op dit moment doen we onderzoek naar deze pakketten. Die 2 verdachte pakketten, gaat het om tassen, om bakken, sis het maar? Nou, op dit moment kan ik daar nog niks over zeggen. We hebben collega's bij de politie die onderzoek kunnen doen naar die pakketten en ook een inschatting kunnen geven. En daarom is de EOD op dit moment ter plaatse om meer zorgvuldig onderzoek te kunnen doen naar deze pakketten. Want je TEF, in een technische benaming, maar die vertrouwde de boel net. Want oorschakel je de EOD natuurlijk het mij. Nou, er waren indicaties die ervoor zorgden dat er meer zorgvuldig onderzoek nodig was. En daarom is de EOD nu ook ter plaatse. Ja, de explosieve opruimingsdienst is ter plak. Het is een trok in de diek, komt protte verkeerdel. Diek is dicht, wordt lokaal omleid. Ga je daar als, laat ik het mooi spreken, ga je als politie nou op de stuit ook nog een soort orending onderhollen? Want bij gelijks die voorbijganger, kun je daar al iets over sissen? Nou, die voorbijganger en de achtergrond, daar kunnen we niks over zeggen. Wat ik wel kan zeggen is dat we bij dit soort meldingen altijd het zekere voor het onzekere nemen. En daarom zetten we de omgeving ook ruim af. En zijn er ook meerdere hulpdiensten ter plaatse voor het geval dat nodig is. Want de explosieve opruimingsdienst is nou aan het onderzoeken. Kun je een inschatting, Jan, wanneer zo'n situatie onder controle is of net? Dat kan ik op dit moment niet doen. Dat is echt aan de EOD en het onderzoek wat zij nu aan het uitvoeren zijn. Nou hebben we deze inzet, prutte helpdiensten te plak, opschaalt ik naar je grip in. Zit er nog een bewuste keuze achter om Safier op te schalen? We schalen op wanneer we dat nodig achten. En op dit moment is de situatie zo, zoals ik net al zei, dat we uit voorzorg verschillende hulpdiensten hier graag aanwezig willen hebben. En op dit moment doen we onderzoek. Dat is de status. Want je schalen op naar zo'n grip in je situatie. Er worden 12 verdachte pakketten ontroffen. Die opschaling, zeg maar, die komt natuurlijk niks. Nee, dat klopt. Zoals ik net al zei, we nemen meldingen van deze aard zo serieus dat we de omgeving ook zeer ruim afzetten. En dat is ook de reden dat we meerdere hulpdiensten hier dan erbij roepen.